Oké, dag dames. Vandaag ga ik jullie gewoon de basis kunstnaaltechnieken, dus de jellies, gaan uitleggen. Ik heb ondertussen al een nagel voorbereid. Ik heb ze eigenlijk allemaal al voorbereid. Dus wat is belangrijk als voorbehandeling om een kunstnagel te plaatsen? Dat je de nagelplaat volledig matteert, de nagelriemen heel goed opzuivert, de vrije boord een mooie vorm heeft en alles stofvrij maakt. Het allerbelangrijkste dus om te starten. Ik ga deze nemen omdat deze eigenlijk bij haar al een klein beetje een oudere bouwlaag heeft. Nu, dat speelt geen rol of er een bouwlaag op ligt of niet. Uiteindelijk is het allerbelangrijkste dat je nagel toch wat stevig is. Oké, het allereerste wat ik ga doen is de pH-bond of een primer, kan ook van eender ander merk, gaan aanbrengen. Het belangrijkste wat je moet doen als je een primer gaat aanbrengen, is ervoor zorgen dat het zeker en vast niet op de natuurlijke huid terechtkomt, omdat dat toch wel redelijk straf is, ontvettend is en wat kan bijten in de huid. En dat het effectief ook helemaal opgedroogd is. Dus zeker nooit te veel gaan aanbrengen. Oké, je ziet, dat is sowieso een voortvluchtig product. Het volgende is een basisgel, gelish of een foundation hier in mijn geval. Oké. Je neemt eigenlijk een heel klein beetje product en je drukt aan. Dus het product moet je eigenlijk zo goed als in de nagel gaan indrukken. Het stoeprandje, dus de vrije boord wat ik nu aan het doen ben, mag je zeker niet vergeten. En nu druk je het product naar de nagelriemen op. Voilà. Je werkt ook zo dicht mogelijk bij de nagelriemen, maar er zeker niet in. Als je erin zou werken, kan je ook ontstekingen gaan krijgen, maar gaan de nagels, ook de kunstnagels, veel sneller loskomen. Oké, hier ligt het fijne laagje erop. Het stoeprandje is gedaan. Dit mag onder de lamp voor 30 seconden. Oké. Het is de deur, dus gaan we donkerkleur nemen. Kleuren die wat langer hebben stilgestaan, moet je zeker en vast nog eens goed mengen, omdat de pigmenten eigenlijk echt wel naar de onderzijde gaan doorlopen. Oké. Voilà. Mag eruit. Nu, belangrijk is, als je een glanslaagje hebt van de basis, moet die glanslaag, dat olieachtige laagje er even af. Je kan dat doen met een soort sponsje. Maar ik neem daarvoor eigenlijk een gewoon gelpenseeltje en ik wrijf het eventjes matter. Oké, het volgende is dus onze kleur gaan plaatsen. Kleuren moet je heel dun plaatsen, anders komen ze ook heel snel los. Ik kies hier nu vandaag voor een blauw. Weer al het stoeprandje, dus bij iedere laag is het stoeprandje meenemen van groot belang. En weer alom, heel dicht tegen de nagelriemen. Stel dat je daarnet niet had ontvet, dan had je nu het probleem dat het kleur ging wegtrekken. Dus dat is precies zo water als water op olie. En dat heeft eigenlijk, ja, dat trekt eigenlijk, of dat krimpt het kleur, ik ga het zo zeggen. Oké, dit mag terug onder de lamp. Weer al 30 seconden. Nu, ik ga altijd op het laatste kiezen voor 1 minuut. Dan ben ik altijd zeker dat het eigenlijk uitgehard is. Ik heb ook een ledlamp, dus onder een ledlamp is 1 minuut, is 30 seconden eigenlijk meer of genoeg. Zou je met UV een UV-lamp werken, dan moet je echt kijken of de producten ook UV-bestendig zijn. Want dat is tegenwoordig niet meer, niet continu niet meer. Dus je moet er echt wel wat op letten als je zoiets aankopen, dat je weet of dat je zelf een ledlamp of een UV-lamp hebt, vooraleer dat je iets aankoopt. Oké, we zitten ondertussen aan onze 30 seconden. En ik ga mijn tweede laag leggen. Het zou kunnen, terwijl je dit nu aanbrengt ook, dat je merkt dat de eerste laag een klein beetje meekomt. Als dat zo is, dan wil het zijn dat de kleur toch iets meer uithardingstijd zou nodig hebben. Nu, normaal, als wij kunstnagels plaatsen, gaan we altijd wisselen van hand. En werken we continu door, waardoor dat eigenlijk de nagel altijd wel langer of 30 seconden onder de lamp zal zitten. Oké. Ik ga nog altijd extra aandacht geven aan het stoeprandje. Voilà. En die mag er ook terug onder. Weer al 30 seconden. Oké. Als die 30 seconden er heeft onder gezeten, is eigenlijk enkel nog de afwerking of de glanslaag nodig. Kies je voor een matte of een glanzende laag, dat is allemaal gelijk. Dat is naar eigen keuze. Fantasies kunnen er ook eigenlijk nu op verwerkt worden, ofwel ook achter de glanslaag. Dus daar kies je een beetje zelf voor. Ik kies vandaag voor een top shine die eigenlijk niet meer moet gecleansed worden achteraf.
Dus vanaf dat het eigenlijk klaar is, kan ik gewoon wat bijvelen, heel voorzichtjes. En ja, kan mijn model eigenlijk naar huis. Oké, de laatste laag, dus de glanslaag. Terug weer hetzelfde. Dus altijd het stoeprandje meenemen. Ik kan daar niet genoeg op hameren, dat je dat echt moet doen. En terug de verzegeling. Ook altijd zorgen dat de lagen allemaal over elkaar komen. Dus stel dat je met de eerste laag niet zo ver tegen de nagelriemen gaat en met de tweede laag wel, dan ga je ook altijd een klein beetje kleurverschil zien. Dus het is heel belangrijk dat je daar ook echt wel aandacht aan schenkt. Als ik nu heel goed kijk, want veel is dat er hier nog een klein putje in. Ik ga dat, en dat mag je eigenlijk ook altijd doen, een heel klein beetje proberen van op te vullen met de toplaag. Maar dan mag je zeker ook niet te veel nemen, want de toplaag mag ook niet in de nagelriemen inhandringen. Dus ik ga nog een beetje bijwerken. Want ik wil een egale nagel. Oké, die mag er onder de lamp. Weer al om 30 seconden. En als die nu van onder de lamp komt, heb ik nog 3 tools nodig. Een kartonnen veil, bufferveil en een stofborsteltje, die altijd onmisbaar is. Wat gaan we doen? Je mag niet echt beginnen velen om die nagelvorm volledig te gaan manipuleren opnieuw. Je vorm moest er al in zitten van voordat we begonnen zijn. Waarom doen we dat wel? Van te gillen kan er soms hier en daar een klein beetje uitgelopen zijn of een braampje ontstaan. En dat braampje, ja, dat kan overal aan haperen. En als we niet willen hebben dat onze klant gaat prutsen aan die natuurlijke nagel, van die kunstnagel, dan moeten we echt wel zodat al die kleine braampjes weg zijn. Oké, we gaan er terug uithalen. Ziezo, ik ga altijd ook eens drukken aan de zijkanten om zeker te zijn dat die niet meer aan de zijkanten vastkleeft. En als je heel goed kijkt, ik ga mijn eigen, ja, je ziet eigenlijk niet, het is zodanig miniem. Maar hier zaten er kleine braampjes aan. Oké. Dus je veelt heel voorzichtig. Als je nu te hard weg gaat velen, dan neem je ook terug die verzegeling weg. En dat willen we niet, want dan komt automatisch die kunstnagel terug veel sneller los van de natuurlijke nagelplaat. Voilà. Ik stof nog eens alles weg. En nu kan je eigenlijk als afwerking voor je klant nog wat nagelriemolie aanbrengen om het nog iets meer af te werken. Maar als je nu kijkt, ziet die nagel er heel schoon, heel egaal uit. De kleur is ook heel effen. Dus ja, oké. Dat is top. De beste aan jullie. Dag.